fler voor. Maar dan buiten we. We gebruiken rietjes van Inox. Koop secondhand en derdehands. We zetten emelbéestjes in tegen de bladluuzn. Sorteern en in een compostbak. Eetn wekelijks vegetarisch. Klein zunnepanéeln op ons dak. Wat kun je nog meer doen? Een ooles doet. Dat je peist. Dat je kunt doen. We doen een postkoarte zelf, hè. Het wet. We kussen dus staan met bamboe tandenbustels. Gaan met de velo naar het werk. Dragen dus een slip 2 dagen achter elkaar. Gebruik zoveel mogelijk rennen water. Knippen we dag naar de beurs. En drink alcoholvrije poters. En van één is het wat een dubbele. Of de poppenhooi. Maar ja, wat je meest. Man, kan dat deut doen. We stier van dust zit. We brengen de zoet rief naar de kringloopwinkelen. Deze dag zat het digitaal. Vliegen niet meer met de vliegeren. Dus wc-papier is gerecycleerd. We kopen bio en fairtrade. Dus egels zijn gedomesticeerd. En staan dat die dingen doen. Oorlogde de hele pot katkorps. En ze kunnen nog lekker Zwies. Nou ja, vandaar de naam mee. Stekelvarkens. We laten auto staan de zondag. Weet biologische bloem. En laat kruid gewone groeien. Plant een boom online. Start een haalt voor het goede doel. En steun de muzikanten op Spotify. We bieden bestaan en koop niet op wegwerpsites. Tramboys van plastieke vlas. En we laten nieuwe zolen besproeien. Maar met warm roosters tussen het hof. Ook al zijn ze vol met PFAS. Pas aan een keer. Van wat komt die roosters in de supermarkt? Koop lokaal. Ze zullen zot maken. Nu en dan moet je voor jezelf pesten. Het is geen mens die nou weet hoe dat schiet. Waar het eruit van last of zotteren. Lijkt of dat de hele montagne zijn. We beginnen met de pamperen en we eindigen met de pamper. En daartussen proberen we de stront op te doen. Je kunt alleen maar je beste doen.